En je ziet de witte streep op de weg, dat is voor de geweerdragers het teken dat ze weer met hun kop recht vooruit kunnen gaan kijken. Gans rechts loopt de commandant. Kijk, daarachter hebben ze de beginstreep van het défilé. Schutterie van Noorbeek. Met 3 prachtige bielemannen, ook die weer gejureerd. Ook natuurlijk, u komt met nieuwe exercitie gewapend. En we zien inderdaad de paradepas, ondanks het weer, gewoon ze gewoon vol vuur. Het keizerspaar zometeen, Martin Rodink en Danielle Slenter. Wie is Martin, ja. Met Danielle. Goed gedaan in die hitte. En daarachteraan Roger en Patricia Dekkers, koningspaar. De manschap met de paradepas. Officieel 120 passen per minuut. En dan moet de jury dus op letten of ze inderdaad dat marstempo ook kunnen behalen. Dus ook even links achter een hospitaalsoldaat. Ook dat is een van de functies binnen de schutterie. Daarachter, zeg maar met de rugzak, met het tapijtje op de rug. Zo heet de schutterie bestaat uit verschillende functies en iedereen krijgt zijn rol.